jongens, de wind weer weg. Dan ga ik nog even naar de winkel toe. Zijn wat Pokémon kaarten op een pas doen. En dan gaan we hier de Harkemaar. Ik zou even een PR'tje proberen te halen op de 5 kilometer. En mijn heid op mij, mijn zusje, mijn broer, Max en Johannes. Dus het wordt een mooi feestje. En ik denk ook dat ik wel klaar voor ben. Ik kon dwars erop, dat is altijd zo. Maar dat hindert niks. Daarna drinken we een pilsje. En dan is het klaar. Dus je moet je jongen. De resultaten die komen we weer even online. En stapje voor stapje werken we naar die sub 20 te op 4. Dus nou jongens, later.